22.500. En dan staan er nog een boel in de kamer, in de doos. Boven op de zolder heb ik nog 2 dozen staan. Moet ik allemaal nog nazien. En ja, je kreeg een paar pennen en nou, toen werd het steeds groter en groter. En toen moest er een hak komen. Ja. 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 Dus er zit wel een systeem in, maar zie, dit is allemaal hetzelfde soort. Nou, dan ga je weer, er komt weer een soort met witten. Nou, en dan krijg je die regenboogpen. Wat had je altijd voor werk dien? Vroeger, in de bouw. Dat doe je net met pen, denk ik. Nee, Nee. nee. Dus daar komt het net bij. Nee. Maar wat fascineert je zo aan die pen dan? Nou, ten eerste, dat houdt je bezig, je hebt wat te doen. Ja, en ik vind het mooi. Verschillende landen staan daar op de 2 bovenste rem. Nou, Duitsland en België, dat ben de meesten. Stilzitten ben ik sowieso niet. Nee, hè? Nee, als ik in huis zit en ik hang wat voor televisie, dan moet ik naar buiten en anders val ik in slaap. Ja. Maar heb je verder nog andere hobby's? Of? Nee. Ja, ik heb wel gehad. Ik heb vroeger asbakken gespaard, vuuranstekers, wat heb ik nog meer, cocktailstokjes. Ja? Ja, ik allemaal. Maar als je dat erbij hebt, dan ben ik nog wel 2 van die hakken nodig. Dat vind je wel ja, verdiend. Die heb ik allemaal vooruit verbouwd. Nou, dat zijn allemaal spijkerpennen. En dit zijn allemaal pen van hotels. Hier sorteer ik de pen. En dit is allemaal nieuw spul. Ik kan in de krant staan en dan brengen ze wat. Of hangt een tasje aan de deur. Keep je niks. Nee. Keep je niks. Ja, het enige wat kocht, dat is die. Dat is de voetbalclub van Heerenveen. Die is ook alweer 20 jaar oud. De mooiste pen. Dat is deze. Die komt uit Rusland. Stap is nog geen optie. Nee? Nee. Nee, want dat hier vol is, en ik kan naar de slaapkamer overbomen, maak ik hem ruim, maak ik bestellings en dan zet ik daar de rest neer. Hier heb ik de grote pendeling. Deze, dat is een van hout. Heb je ook een partner, een vrouw? Of? Nee, ik ben alleen. Altijd al? Nee, ik ben misschien 7, 8 jaar gescheiden. Oké. Ja. Dat kan toch net door de pen? Of? Nee.